Nog waar ik door maar is alle, dit is oktober de 5e, dat is Plautdietsch mars, de nächste 15 minuten, dit heet je dank is Gottes woord. Ik wil van jou een geschicht vertellen van Sujo John, Bultree met Maya van dort en God zijn woord en kijken. Nicht vergeten, wie sind wir in dem Matthäusbrief, aber in dem Matthäusbrief sind wir dann nu bei der Kriegsjung und der Ostergeschichte. Nu had ik zo gedacht, dat we würden nur de Weihnachtshaltedeel waren de opvang en dan worden we dat nemen bij de Ostertijd en dat wordt zeer passend zijn. Van nu bij dan, waar we dan verschillende thema's verhandelen en wat ook uit de schrift komt en zo verder. Vandaag heb ik een geschicht wat ik vertellen wil. En dat heeft te doen met 911. En die weten waar we reden van 911. Dat is september de 11e van 2001. De steeds heeft tweemaal in ihre history wat zeer schrikkelijk beleefd. Waar duizenden zijn te dood gekomen. Eind is in 1942, december de 15e, als Japan de military base in Hawaii verband heeft en duizenden omgekomen. En de tweede is dan september de 11e van 2001 als de twee towers, de twee turm naar afkwamen wegen de jets toen aanvlogen met vliet geleid van de terroristen van Zuid-Arabië. En die dag waren die helemaal vergeten. Die weten helemaal krijgt hoe we weer. De vrouw wat helemaal opkomt is wo wir schon studiert war, dat de jets doen vliegen weer. Wel, ik wie doen. Ik me denk nog, ik wie op een weg naar de public school, ik wie een public school leraar. Ik kwam op de hingerste trappen op en dan vroegen twee schoolleiders me, Mr. Peters, hast du gehört wat geworden is? En je ging dan al aan de tv's aanmerken. En dan kreeg ik nog te zijn bij de tweede jet toen vloog. En zo dat we een zeer feierliche dag voor de States. En dicht bij 3000 Besäulen zijn die dag omgekomen aan ihr Leben verliert durch dort. En zo ik wil een klein beetje een geschichte vertellen van een man die heet Sujo John. Hij was in Indienland geboren. Dat land India heeft je ook even een biljoen mensen. En vele mensen van India die hebben een grote geloven aan de hogeschool durchmaken, de college. En Sujo John was einer van die. En hij was en waar geboren in Christ. Dus hij erklärt dat hij was een Schalk-Christ. Wat betekent een Schalk-Christ? Op Engels namen we dat een closet Christian. Een Schalk-Christ, dat is een Christ wat een beetje op stel is voor Jezus leeft. Zeg je maar veel mensen bij de arbeid weten vielleicht niet meer dat het een Christ is. En die hebben zijn Christentum op een Schalken opgelegd, niet zo? Hij zegt, hij was einer van die. Maar zijn leven was zeer fijn. Hij had de college doorgemaakt om een werkführer zijn. Hij had een certificate en degree gekregen in een college voor business. Hij had een kloeke kop. Hij was gerust bevriend met zijn vrouw. En in het jaar 2000 waren ze zich einig dat zij waren in New York City trekken en door ihr leven maken met business. En zijn ziel was rijker te worden, meer te gaan en zijn naam
rutschmieten, dass alle Menschen würden Sujo John ein Tag kennen, nicht so? Aber er glaubt an Jesus. Und so er fährt alle Tage in die Arbeit. Und wo wir sind in der Arbeit, dort wird der 82. Stock ab, was wir nennen, der Z-Tower. Und dort ist der Z-Term, wo die Jets anfliegen. Alright. Wir weten dass der erste Jet, der fliegt in den Nord-Term nennen. Und über den Z-Term, der fällt das erste. Dort wie so wie Clock 10 Mars, was dort passiert. Und so Sujo John, wir in den Z-Term, auf der 22. Stock. Und seine Mönche hat auch einen Business-Job in den Nord-Term. Wir werden ja 2 Terms, 2 Towers würde sein. Und so Leben ging schein. Sie hatten einen bad Job, sie verdienten viel, Menschen hielten viel von ihnen. Und so September der 11. irgendwo wie Viertel vor 8, der Sujo John einen Freund eine E-Mail schicken und sagte, ich würde leichen nur an Gott zu kommen. Ich würde leichen nicht bloß ein Schwabchrist zu sein, aber ich würde leichen mehr von Gott zu lernen und mehr von Gott zu weiten. Er schickt heute eine E-Mail nach einem Freund in Philadelphia, Pennsylvania. Hij had built een faxmachine en wel wat bijfaxen. En doe met hier dat knalt eind, dat rumpelt eind. We willen even zijn dat dammert eind. En we weten dat we de jet wat naar je vliegen kan. En zo nu moet ik een klein beetje wat nemen. Hij weer in de Noord-term en zijn vrouw weer in de Z-term. Dat had ik eens verdraaid. Wegen de Noord-term, die kreeg een eerste jet. Wir dachten ja dann, oh, das könnte vielleicht bloß ein Accident sein, vielleicht ein Fehler. Und was der zweite Jet dann 5 Minuten nur 8 oder so an den zweiten Term dann flog, dann wissen wir, das erst nicht kriegt. Das ist was fraktet, was sinnlich ist. Und so hat auf die eine Faxwaage geschickt und das rumpelt und kracht und kurz schält die Dieselfuel, oder die Jetfuel von dem Jet, das schält alle wegen an, das steigt an, Rammearm ist 4. En de Isa-bieter komt naar af en de sheetrock komt naar af. En hij met duizenden anderen zitten dan die trappen en vangen aan naar af te klauteren. Ze willen je dan naar het level van de eerd zijn, stufe nummer 1. En ze merken dat ik wat oing en ze konden wat dan een garden was weer. En hij zegt, het is interessant, er zijn vele dode lijken wat door gelegen hebben. En die weten dat die dag weer vele wat van vensteren uithupsen deiden. Wegen ze wil niet verbrennen, hupsen ze liever uit. En hij zegt deze lijken die alweer liggen, wat die geloond zijn. Ze probeeren dat echt te merken en dat rabachelt en dat. En hij zegt, hij staat eenmaal met een groep van 20 steekt op. En dan zegt de stemte aan, vertel deze mensen van Jezus. En hij was een blijder mens. Hij was van Indienland, hij was niet een steedje. Hij was een Christ, aber hadden veel van je, niet ver van je reed. En nu draait hij zich tot de 20 en zegt, waar we die noemen Jezus uitroepen. En du hast een vers im Oude Testament, ook in het Nieuwe Testament, die zegt, wer die noemen Jezus wat uitroepen, die wordt selig worden. En zo, ze vangen aan Jezus aan te roepen. Ze vangen aan te beden. Ze vangen aan luid Jezus op te nemen. Hij zei, er wie niet einer wat strijden leidt, er wie niet einer wat de jeng weer. Alle van die 20 met Amthoop beden Jezus aan. En hij gaat wieder. En dan komt er meer van het gebied naar af. En we weten dat de vallen dingen naar af. En dan gaat hij terug naar de groep. En dan zijn al die 20 levendig begroefd. En alle dood. En hij vraagt God, waarom? We hadden je grootste noemen Jezus uitgeroepen. En hij had jaren 3 gezien we zijn zesde van leukemia gestorben weer. Hij zegt, God, waarom? En Luther erwähnt Gott het aan en zegt, ik heb die gebruikt, zodat deze mensen kunnen in vrede sterven. Die hadden mij aangenomen, een paar minuten ver, en die zijn nu bij mij in alle eeuwigheid. Zo hij vangt vrede over dat. Maar de vrouw is, wo is zijn muntje? Hij wil leven niet wat aangekomen, wo zijn muntje weer in dat andere gebied, en dat gebied kwam ze naar af. Hij zegt, dat rumbelt, dat stoof. Dat knakt en devert en knalt en hij moest zich ervan brengen, zodat hij niet wordt sterven. En hij denkt, we zullen zijn mondje wat het niet gemerkt hebben in dat gebied wie er afgekomen. De cellphones den dag schaffen niet, hij kan er niet phone. En zo hij gaat wieder een paar blijk, om beter lachen
Dan is er een stuurmonkje, die roopt dan met het stuur aan en vangt dan aan een beetje rein te merken, wie zeer stoffig, zeer schwinsch. En zegt ze dat ze wat wil proberen te voeren. En zoals ze zijn voende houdt, klinkt zijn voeren. En dat is dan nu al zo bij klok 11, den s'morgens. En hij zit aan dat caller ID, dat is zijn monkje. Hij denkt zo, oh no, iemand heeft je phone gevonden. En wat me nu zijn, dat ze is dood. Hij heeft het phone af en met angst zegt hij einfach hallo. En dan is het zijn monkje. Die leeft, die had het die dag niet ter arbeid gemerkt. Ze wie immer tätig te ihr Job was, aber für eine Ursache hat Gott het toegelaten dat den s'morgens wie sie lot ter Arbeit und hat het nicht gemerkt, dat alle gekracht hat, die werden sie bad lebendig und sie sollen bald 6 Monate, entschuldige, 5 Monate wieder sollen sie ein Kind haben. Und so ist er über die nächsten Wochen und Monaten gearbeitet dat, denkt er zu sich selbst, dat ich habe Reichtum hängen rondgejaagd, ich will Geld verdienen, ich will mijn naam bekannt maken. Ich will wer sein. Aber nu hat Gott mein Hart gepackt, hat das genommen und ich will nu Menschen helfen. So er vertelt anderen von Jesus, er vertelt seine Geschichte. Sie haben das beide gemerkt, dass ich nicht ein und er hat sein Blick, sein Ziel gedreht mit Jesus Christus. Ich will schließen mit der Vers, nach waar im Alten Bund und im Neuen Bund sagt dat, wer den Namen Jesus wird anrufen, der wird selig werden. Du kannst die Namen Jesus anrufen, krijgt nu, wenn du das hörst, oder für dich selbst, sag bloß, Herr Jesus, ich rufe dich an, willst du der Meister werden von meinem Leben, willst du der Wirt sein, ich will dein Nachfolger sein. Und dann sagt die Schrift, hast du Gebiet, hast du gemerkt, das ewig gestorben in seine Sie, nicht so? Und dann die Vers, wie ich mal schließen will, das ist Römer 8, 28, wir weten, dass alle Dinge dein zum Besten, die wird Gott leiden. Und so, das Freund, Sujo John, wart an, das sind Dinge im Leben, das sind wichtig, als bloß Reichtum hängen rundgehen, als bloß lernen und studieren, und die Namen proben nach Hecht zu bauen. Lieber Gott seinen Namen abbauen, und Gott seinen Namen verkennen, nicht so? Möchte sie Schichten sehen, sind hier, und möchte Gott ihn sehen, und von der Mars. Let's